verzint hij bij het Prinselijk Paleis van de nieuwe stadsprins van Heerlen, Juri de Eerste, hij aan de Benzoerweg. Gisteravond, zaterdagavond, is Juri uitgeroepen op een knorkenvol Pancraatsplein in de stad. En nu is de eerste dag dat hij in functie is. En we gaan even een stundje met hem met stadsprins Juri de Eerste. Alaaf! De prins van Heerlen van dit jaar is Juri de Eerste. En hij staat neven mij. Echt waar, de man had even tijd voor ons gemaakt. Lang seizoen, dus dan is het af en toe een paar minuten over. Hooglustigheid, van harte proficiat. En wie kunt het zo ineens? Ja, dat moest aan de Prinsencommissie vragen. Nee, geweldig. Echt een ganz grote eer om in dit jubileumseizoen 11 jaar aan mijn stadsprins voor te gaan voor de Vingbielen. En ja, onbeschrijfelijk wie het gisteren was. Echt heel chic. Ja, het was een hele schöne avond. Ik voel er nog geen dag van. Maar dat kunt zo niet ineens bij dich, want het was een jongensdroom. Daar spreekwoordelijke jongensdroom. Absoluut. Echt een jongensdroom die uitkomt. En ja, geweldig. Echt. En ja, om dat nu dit jaar te mogen zien, echt heel chic. Ja, ook nog in het jubileum. Dat mag het nog speciale vingsten? Vind ik wel, ja. Ja. En vooral nummer 7 is wel het geluksgetal voor mij, dus dat komt helemaal goed. De best qua achtergrond best nogal Parkstad georiënteerd. Dus dat wil ook zeggen dat ze hier over de grenzen heen kijkt en dat ze toch vindt dat het goed Heerlen moet worden. Vasteloven vieren ze samen en Vasteloven maken ze samen. En van Kullen tot aan Brabant, Vasteloven is voor ons allen. Ja. Ook een diplomaat, hè? Natuurlijk wel. Hij moet nog een keer overal naartoe en dat wil hij alvast, daar wil hij geen... niet verkeerd doen. Zeg, Juri, ding speciale opdracht aan de lu of ding speciale wensen voor deze vasteloven? Maak spas, maak veel plezier en geniet van het leven. Geniet van het leven. Het is een wijze man, ik kan het anders zeggen. Hartstikke proficiat, heel veel succes. En ja, daar has een tijdje nog te gaan, maar dat geeft ik als marathonloper geeft ik dat goed af. Je kunt helemaal goed en het is een ganz lang seizoen. Maar we gaan er tegenaan, dus dat komt weer goed. Geweldig, proficiat. Veel plezier. We krijgen de kans om even te praten met prinses Letty, de echtgenote van prins Juri van Heerlen. Letty, is die man van jou, maar daar gisteren ineens komt hij met tevoorschijn als prins van Heerlen. Hoe voelt dat? Een beetje als een opluchting eigenlijk. Want wij weten het natuurlijk al behoorlijk lang. En dan is het toch wel een bevrijding als je eindelijk kunt zeggen van ja, dit is hem. Hij is de prins, ja. Ik hoef er niet meer over te zwijgen. Ja. Het is nou luid en duidelijk. En... Ja, een spanning die dan loskomt. Dus ja, maar echt wel een geweldig moment. Ja. Jullie hebben 2 zoontjes, Quinn en Sam. Ja. Hoe vinden die dat? Ook hartstikke spannend natuurlijk. We hebben het ze vrijdagavond pas verteld. Want we dachten, ja, anders gaan ze het nog allemaal doorvertellen. Maar ze vinden het heel leuk, heel spannend. Dus ja, ze willen zelf ook prins worden. Ja, dus echt, ze vinden het echt heel erg leuk. Ja. Mooi. Hey, mijn eerste indruk, we kennen elkaar net 5 minuten, maar de officiële carnaval is nog niet iets waarvan jij heel erg... in het verleden warm liep, denk ik. Maar dit vind je toch wel leuk? Ja, het is natuurlijk een beetje aanpassen. Hè? Het is heel anders carnaval beleven dan dat ik gewend ben. Ja. Dus het is wel wat anders. Het is een uitdaging en ik laat het allemaal op me afkomen. Ja, want de komende 2 maanden ben je me een beetje kwijt, kun je zeggen. Hè? Ja, ik denk dat ik hem vrij weinig ga zien, inderdaad. Ja. Af en toe mag ik met hem mee. Maar het is zijn ding. En ik zie wel wat het mij brengt. Ja, nou ja, ik zou zeggen, maak er wat van. En veel plezier met prins Juri. Dankjewel, dat gaat wel lukken. Dank je. Ik praat hier met echte prinsenkinderen, Sam en Quinn, zoontjes van prins Juri. Jongens, hoe is dat? Je vader prins van Heerlen? Leuk. Vind jij het ook leuk? Leuk. Ja? Jullie hebben ook meteen een vette onderscheiding gekregen. Hebben jullie die verdiend, vind je? Ja. Oké.
En kunnen jullie ook nee zeggen? Nee. Hey, veel plezier. Ik zie jullie wel in de optocht, hè? Hooglustig heet Juri. Nu hoor ik dat ze ook nog een liedje had geschreven. Ja, dat klopt. En een bezongen liedje, in samenwerking met de Bart Storken. Hebben we een liedje opgenomen in de studios van Marlstone. Ja, en ik denk dat het wel een leuk liedje is. Ja. Nee, en dan geeft dus die slager eigenlijk concurrentie aandoen. Absoluut niet. De slager van dit jaar is ook helemaal geweldig. En ja, dit is voor mij een toegevoegde waarde. Ja, hartstikke leuk. Vergon hem veel loesteren en drieën. Trouwens, we zitten nu heel wat fijn bij dich in de prinselijke gaat, in de prinselijke partytent. Maar waar gaat het eigenlijk heen nu? Nu wordt het huis versierd, of de hoed versierd, maar het is een beetje aan het regenen. Daarna gaat het vandaag heel naar de geten en naar de bokkeries voor de receptie. Ja. En daarna naar de interne kennismaking in Schelmentoeren. Ja. Ja. Genoeg te doen voor u. Een beetje warm lopen, vuur wat komen geeft. Hey, hartstikke leuk dat nummer. Ja, heel leuk. Ja, ik ben ook bijzonder trots op. Dit is richtig heerlijk, zo doen we dat hier. Dit is richtig leven, Max Pas, jong en vier. Dit is richtig heerlijk en doe best erbij. Laat nu voor de nezel, geniet nu en hier. Want doe best erbij, ja, ja, ja. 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 Doe best erbij. De Winkbulenkaravaan had even stop gehouden. Bij het huis van oud-prins en vicevoorzitter Erik Gerards. De man die 3 jaar prins is geweest van Heerlen in de coronacrisis. En het interessante is, Erik werd nu 40 en vanaf dit jaar ergens werd dat de nieuwe voorzitter van de Winkbulen. Erik, hartstikke proficiat, jong. 40 jaar, ja, daar had je nog heel veel jaren te gaan. En dan ga je in dienst doen van ons leefstad Heerlen. Ja, dankjewel Frits. Ja goed, Paul had me dat een ganse tijd geleden al gevraagd. En daar moest uiteraard even voor nadenken, want voorzitter van deze prachtige vereniging, dat weet ze niet zomaar. Ik heb dat uiteraard heel goed besproken met mijn schattenleef. We hadden alle plussen en minnen tegen elkaar voetgestript en dan bleven er meer plussen staan dan minnen. Het leek me hartstikke leuk. Dus ik gewoon nog met frisse energie en met forse was komen we er tegenaan om van deze prachtige vereniging een mooie toekomst te geven. En ik ben vrolijk er onderdeel van kunnen maken. Ja, kijk, wie een richtige voorzitter, die kan natuurlijk wel schmeichelhaft kallen. Maar zijn schattenleef, dat is eigenlijk een heel leuke meid. Maar het is wel echt een bokkeries meidje, Martine. En verzette hij zo'n beetje halfweg naar Heerlen. Dus in de Winkbul vrees ik dan toch af, komen we nog meer in dat soort invloedssferen. Vastelovend vieren ze samen, Frits. En ik had me ook ten doel gesteld om dat te blijven doen en dat te uitdragen. En dat betekent dus ook dat we samen blijven werken met de bokkerieën, maar ook met de Vlaavrijders van Welten, de Eekheuren van het Eekinderveld, de Soepluppelen van de Hellebaan en met alle andere vastelovensverenigingen die ons leefstad heel rijk is. Ja, zo zou ik het ook gezegd gaan, Erik. Maar wie dan ook, had een zware en schone taak in het verschiet. En gesterkt hij door de levenswijsheid was op die 40 had, moet dat gaan vloepen. Veel succes en nog een schöne dag. Dankjewel, Frits. Ik kan met Kevin Fransen, de opperwinkbul. Kevin, de is nu het tweede seizoen, best al flink mee bezig. Het gaat goed, hè? Ja, ik kreeg veel goede reacties terug en voor mijn eigen gevoel loopt het nog best lekker. Ja. Ja, want kijk, ja, de opperwinkbul, dat is de man die overal het woord deed waar de winkbulen komen. En die ook op de festiviteiten van de winkbulen het woord immer had. En nu meteen de eerste dag eigenlijk van het seizoen in januari, met de fris uitgepakte stadsprins, gaat er al meteen op bezoek op Heerlen bij de bokkeries in het Corneliushuis. En dat is natuurlijk toch al een beetje een hoogtepunt waar een opperwinkbul zich eiken wil leggen. Hè? Ja, zo is het. Er komt zo'n bepaalde plaatje, ik noem het maar Kerkro of Groetgenhei.
dan wil ze toch het gezonde gestachel tussen die verenigingen. Hoewel we het gewoon goed samen doen en goed samenwerken en een goede vriendschap hebben, is het toch leuk om op zo'n receptie lekker te stachelen. En dat is op plaatsen zoals Groot-Genij, is dat wat gaat was ze even goed beslagen ten ijsmers komen. Ja, want dat deed zich toch natuurlijk ook op spitsen. We wensen nu even een tipje van de sluier. Het werd toch pas dus weer uitgezonden. Wat had ze ongeveer in de kop? Ja, wat ik in de kop heb, op ons jubileumreceptie in november zijn de bokkerie is bij ons geweest. En ook de opperbok, de Patrick de Heid natuurlijk, een beetje gestacheld. En als cadeau had ze ons de zwingbulen metgegeven om met te gaan op carnavalsmondig in de optocht op Groot-Genij. En dan had ik als vuurwaarde erbij gezag. Dus zeg ik, jongen, dat is wel leuk. Zeg ik, maar vergot maar op één vuurwaarde met. En dat is, want bij mij er kan je heem ringgemak werd. En ik zal je uitleggen waarom. De optocht van Groot-Genij druk bij mij door de straat. Ik gewoon in de Gravenstraat. En die had zoveel snoet gegooid bij mij voor de deur, dat zelfs bij mij in de kanjel de snoep goed loog. Dus ik had ze gezegd, jongen, vergot maar op één vuurwaarde met. En dat is, want de kanjel ring is. Dus daar ga ik ze vandaag even op aanspreken, kijken of dat al gebeurd is. Ja. Nou ja, heel veel succes daarmee en plezier daarmee. Het zijn dingen waar ze echt op fruit ook. En en de komende 2 maanden geef gas. Hè. We gaan zeker gas geven. En verander al gezien, onze stadsprins. Die geeft gas, dus voor motto al met. Ja, hey, succes. Dankjewel. Mark Dome is adjudant dit jaar. En dat is niet even zomaar iets. Want als adjudant moet je eigenlijk de prins, om het een beetje oneerbiedig te zeggen, al die tijd een beetje de kont nadragen. En Mark, hoe kom je er zo op om dat te doen? Nou, Jori is een ontzettend goede vriend van mij. En al jarenlang hebben wij een beetje het verhaal. Dat als Jori ooit een keer gevraagd wordt als prins, dan ben ik zijn adjudant. Dat hebben we al jarenlang het daarover. En ik vind het gewoon fantastisch om dit mee te maken. Om gewoon al deze formele dingetjes te doen. En ik denk dat het superleuk is om te gaan doen. Ja. Nou ja, dat hoop ik dan maar, want je zit er voorlopig even aan vast. Hè. Ja, dat klopt. Hey, Dome, voor de insiders die weten, dat kon dan ook nog wel eens familie van Schunk zijn. En dat is in jouw geval ook zo. Dat klopt. Ja, ik ben de kleinzoon van Christina Dome Schunk. Die ook mede het Glaspaleis in Heerlen heeft gebracht. En Schunk in het verleden groot heeft gemaakt. Ja. En mijn vader Leo Dome heeft recent ook nog een boekje daarover geschreven. Dus inderdaad, ik ben daar een afstammeling van. Ja. Dus over je betrokkenheid bij Heerlen hoeven we ons geen zorgen te maken. Wat zeggen thuisfront ervan? Die vinden het superleuk. We moeten heel veel oppas gaan regelen natuurlijk voor de kleine kinderen. Ik heb 2 kinderen van 10 en 5. Maar die vinden het fantastisch. Ik heb een vrouw uit Kerkrade die... ja, inderdaad. Die ook met de paplepel heeft ingegoten gekregen. En ook zelf een ras-echte carnavalist is. Dus die gunt me dit van harte. Ja. Ik wens je heel veel plezier ermee. Dankjewel Frits. Dankjewel. Nou, 4 gondmans langzamerhand op Hema. Want het is wat ons betreft schoon geweer. En die van de Wingbulen en de Prins, die moeten nog de hoofdschiet. Dus ik geef het echt te doen bij zijn Rot van 11. Dan moest het toch goede ausdauer aan. Angerwerk gewoon voor eens kijken in de Grunstraat bij de Koetsche Gruuskes. Echt originele oude wiever. Pista.